ik op reis, hier heel ver vandaan. Ik ben op die reis ook naar Lourdes gegaan. Waar deed ik ooit zo'n innig gebed als daar in het dorpje van Sint Bernadette. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Daar bij de grot was ik niet alleen. Duizenden pelgrims zag ik om mij heen. Het zij rijk, het zij arm, zij allen tezamen. Gezonden en zieken, zij loofden haar naam. Het was als een droom, mijn blik was gericht op het beeld van Maria, door kaarsen verlicht. Zij zag me aan, toen knielde ik neer. Ik vouwde mijn handen voor haar die ik vereer. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Steeds blijft me bij die wondere sfeer, daar bij de moeder van ons lieve Heer. Daar waar ik deed mijn innigst gebed, in Lourdes, het dorpje van Sint Bernadette.